jullie beste, hè, chauffeur? Ja. Ik moet mij al excuseren, want ik vond de deur en iemand is mij gordijn. Ja, van als dat containerpark hier weg is, moet je zeggen dat die wel veel verbeterd is. En als u een pak volk zegt. En chic. In feite, je zou die niet moeten stomen. Ik krijg je misschien wel veel zeggen. Madame, hè? Tenue de soirée, schuur opgekleed, hier, aan mijn shows. Als ik een keer de toffels afkomen, op haar zondags, hè. Zie je hier? Ja, dan durf ik nog altijd precies dat kostuum van die rondse, maar ja. Het kan niet alles zijn, hè. Het kan niet alles zijn. Ja, ja, ik moet me inbeginnen, want ik dacht normaal gezien op te komen en met veuren te stellen, gelijk of dat Philippe Geubels in de tijd gedaan heeft, die nog juist had noem gezegd en gezegd hoe dat hij werkte. Ik ben Philippe Geubels en ik werk in de Koolruit. En iedereen schoot in de lach. Ja, dat kan ik niet doen. Ik kan moeilijk zeggen, ja, mijn noem is chauffeur en ik werk in het federaal parlement in de Weststraat. Geen ene mens die dat geliefd zou beginnen gewerkt werken. Ja. Ik had twee, hè. Ik had twee. De mensen vroegen me dat ik eens in Sloten. Dan zullen ze zeggen, ja, chauffeur, is dat nou goed? Werkt er nou geen nien? Ja, hier en weg. Dat is die dat s'morgens de deur open doet en de licht nog steekt. Maar ja, dat kent die de mensen niet, want die is al weg tegen naar mijn werk toe komen. Hè. Ja. Maar allee, ja, het is maar om te zeggen, bij Kanzelt dat ik hier een keer stond. Ik heb horen in Deftingen gewend. Deftingen. Ja, het hangt er gewoon nog iemand op. Ja, want je bent nog iets vergeten te zeggen. Hè. De Universiteit van Gemeldom. De Universitaire Kleuterschool van Gemeldom. Ja, dat zijn nog vergeten te benoemen. Ja. Maar Deftingen, ja, prachtig dorp. Hè. Ze noemen dat Vaticaanstad van Hilde. Ja, met de kerken, de kapelletjes, het klooster, de nonnen. De zondag, dat moest er nog een keer passeren in Deftingen. Maar dat was de moeite, zeg. Moeder overste, van boven. Heb je die kapelletje gezien? Het dat klooster, het allemaal vijsters. Maar als u te mint van dat klooster is er als u boven een kapelletje, een grote vijster. De zondag moet dan een keer passeren. Mijn superieur met zuster Johnny, al het hier. Urbi en Orbi, hè. Allee, als een kap wonen is Peppi en Cookie, maar Urbi en Orbi, hè. Echt goed. Ja, Deftingen. Het zou me hap voeren. Ja, ze hebben dat buiten geschost, hè. Ik weet er boven in Deftingen, op de kant van Dalpen, boven de Wassenhem, schuren. Ik huurde door een appartement en de huisboer zo mijn tijd gezegd, ja, chauffeur gezegd, ik heb hier lieve slank wil. Maar Patrick, jij zegt dat weet, lieve slank, dat is 30 jaar. En wegens goed gedrag, nog 8 uur lag ik buiten. Kost ik naar huis. Nou, ben ik dan bij hem bezoeken. Nog maar te schrikken, nog molliefde, nog zijn chance. Dat is het buitenland, hè? Ja. Maar ben zelfs nog iemand dorp geweest. Dat was structuur, maar ja, met die trein dat we passeerden, dat we... Je komt dan 2 mogelijkheden, we gaan dan iets gezond. Ik en mijn madame. En maar ja, we gingen te zomer verhuizen. Allee, ja, ja, ze is er van Doegen niet bij, want ik ben hier over het test geweest met de Joter. Daar rendezvous op dat iets. Als ik er van Doegen gezegd had dat ik er weer naartoe ging. Ja, dat was niet juist. Maar ja, dus ik moest verhuizen. Ik heb dan 2 plekken gevonden, 2 adressen waar we naartoe kosten. Een adres in Giesbergen of in Calais. Noorden van Frankrijk. Chance dat we nog niet naartoe gewoon zijn. Ja, ze zijn nu maar weer afgeruist. Ja, maar dan ja, vind ik er nog goed. Giesbergen, schuren, landelijk. Ja. Niet zo schuur als hier moet ik zeggen. Ik ben er na een paar keer met daar iemand Joter geweest. Het is er niet zo gezellig. Het is er cool. Hier als je de mensen als je ziet. Schuren,
En dan die flesken, allemaal die dan meedoen aan tournee mineraal. Ik heb de noemen hier al genoteerd voor op Facebook, maar nee. Ja. Nee, ik is, ja, nog iets bergen, hè. Het zat niets anders op. Ik had kinderen aan mijn leven moeten zoeken, hè. En ik kom naar ze op. Ik zeg, uit het oog, uit het hart. Ik zeg, een keer dat ik gewoon een Giesbergen zin, in liefde zou maar al vergeten zijn. Ja, alles er. Mijn klonen van mijn verhuizing worden nog niet uitgepakt als ik nog telefoon krijg. Van nou, ja. Ja, van hem. Want dat is geen van cultuur. Maar dan, en die dan een keer op telefoon was. Scheep van cultuur. Dat is cultuur op zijn eigen als je die op telefoon hebt. Tetteren. Ik kan er geen 5 woorden tussen krijgen. Het is ook best wel vanaf een codes. Man. En ik kom met dat dank verder genomen. Ik zeg in mijn eigen, de keer dat ik nou verhuisd ben, ik zeg, ik wil gewoon niet naar mijn pakken. Als ze mij iets vroegen, ik kon dat niet meer doen. Ik kon niet zeggen. Ik heb de kans niet gehad, hè. De kans niet gehad. Hier, wel mee op. En dat chauffeur gezegd, nadat je Giesbergen wilt, weet je wat we werken gaan doen? Waarom ik het overdracht toen, zegt hij, symbolisch van de reliquie van Bartholomeus. Van de Kartuizer, weer nog Giesbergen. Dan ze dat juist op mij moeten vroegen, zeg, als u katholiek. Ja, maar het was in orde, we hebben mij al dat weggegeven en zegt, ja, we gaan dat toelichten met een processen. Schuren en iedereen en tenue de 1515. Met de kleren van 1515. Pas op, in de CNA of in de Innovation, we hebben het dan hier. Om maar een beeld te schetsen, ik kon er direct bij zeggen, het was in de zomer. 25 euro als dat euro gewoon is. Sander Does stuurt hem een mail. Zegt hij, zou ik moeten nog de cultuurdingen schoon en liefde, zegt hij. Hij schrijft dat hem. Voor een molen te laten pakken. Nou, kom ik een keer doorheen. Bij de tailleur. En chance dat ik nog een dag congé gepakt heb. Ik op mijn werk, ik krijg een kostuum. Dat betoeld is van te werk in het parlement is dat u. Ik weet niet wat er op de gemeente is. Van er komt dat niet? Ik zit me niet te veel, ik moet dat zeggen. Kwestie van inspiratie te geven, ons spelletje van eerder. Nee, dus ik op mijn werk, als ik ben de tailleur gewoon, 10 minuten, een kwartier, ik ben er buiten. Ik ben bij Rieter geweest. 2 uur! 2 uur! Een uur en een half tegen dat ze papier en een crayon gevonden. Hij zegt dat ik niet ging te stad, ik heb daar een half uur van afgevonden. En een half uur voor mijn lopen te pakken. Dat was helaas. Ja, 1515, hè. Alles moest erop staan, hè. Lengte van mijn morgen. Nou, lekker. Dat was langs de weg. Ja, ik weet het, ja. Ja, daar zijn je mee geëindigd, dat is juist. De broekspijpen. De bind als de buitenkant, we moesten lang onderdruk onder dat kostuum. Schoenmoten. Zelfs de ringen van mijn dijkeuren stond erop. Ongelooflijk. Ja, is toch helemaal niet best stil. Hij zegt, dat zat jij bij in orde zijn. En zo werd nog gezegd, ja, je gaat de functie krijgen van griffier. Indien de processen, indien de stoet, ging ik de functie krijgen van griffier. Oh. Wel, als we van mijn 33 jaar chauffeur, ik heb altijd met griffiers rondgereden en in iedere keer was ik hetzelfde. Ja. Ik zeg, dat gaat niet formidabel zijn, hè. Dat is uw wandelingsje van de Kartuizer naar Giesbergen. Goed weten. Het is al wat tegenvallen, moet ik zeggen. Want zo mij gezegd, met dat papier, dan zijn we maar op les liggen. Ja, chauffeur, een griffier, dan moet ik iets verder lezen. En ze steken mij door een perkament in mijn hand van 1515.
Een chance dat ik nog op de universitaire kleuterschool van Hemeldorf geweest was, of ik het ook nooit niet kan lezen. Dankzij juffrouw Magda. Hè. Hij zat het hier nog familie had in de 1515. Hè. Maar ja, de dag zelf kom ik naartoe, omdat ik haar thuis is. En die zegt tegen mij, ja, kom onder de sacristij, al kostuum aan toer. De week ook ik naar de sacristij. Ik zie er onder de kassen een schuur wit kostuum aan. En als in een purperen band. Ik zei, ik zeg, op een jaar zeg de griffiers in die tijd. Dat is eerst gekleed. De laatste keer dat ik, als je een kleed toch had doen, dat was met mijn plechtige commune. Ja, een wit kleed en dan niet met kruis hier. Met mijn plechtige commune, hè. Ja, als je groeit. Ja. Ik was ook precies de eerste transgender, zeg, als je met dat wit kleed en... Ja, maar dus ik stond daar in die sacristij en begin ik met de klier, doe mijn klier nut, pak een wit klier, doe dat over, in een purperen band rond mijn nek en zeg, juist op het moment dat ik in een purperen band over mijn schouder sla, God de deur open. Komt er door hier naar binnen en hij zegt, wat doe jij? Hij zegt, ja, mijn klier voor het proces. Hè. Ja, maar zegt hij, je hebt mijn kostuum aan. Ik zeg, hoe kan dat kostuum aan? Ja, zegt ze, ik ben de pastoor. Oeh, ik zei, ja, waar hangt mijn kostuum dan? En dat zat op de zijkant van die kassa en zegt, en dat is zwart. Ik heb me doorheen moeten omkleden. Ben die een pastoor? Ik weet niet of we dat hier al verder gedaan hebben. Het was toch niet een heel gemakkelijk. Kom kleren. Pak een ander kostuum, ik word dat direct gevoeld. Dat was kwaliteit, hè. Dat was kwaliteit. Echte scoop hebben we, hè. Maar ves, wij hadden er zelfs nog vlees in. Echte scoop hebben we, hè. Kost het een joep even. Als u hoort dat dat was. En pas op, de binnenkant van dat schoop was de buitenkant van die vlek. En omgekeerd, hè. Dus die kroon van dat schoop, dat zat al aan de binnenkant. Voor die vrak, dat ging nog. Maar voor die onderbroek. La même chose, hè. In Lanswelle. Ik weet niet, hè, dat hoort. Een lang onderbroek in Lanswelle. Ik was er nog niet bij Brammak. Wauw, in een proces zit. Als dat schoon begint te bijten. Dat is gezegd, hè. De mensen stonden op een drempel van een huis. Hè. En bij een proces, en bij mijn geest zijn we dan. En hij passeert door. Schiraas, hè. Moest dat dikwijls. En ik heb een muur zoeken met een hoek. Ja, dat je op de andere kant, hè. Ik zei, ik was nog niet op de motor, maar zoeken dat je dat had open, hè. Ja, maar ja, het zijn wel dingen die vroeger zo mij... nou. Maar ja, bij ons vertrek ik. Als ik dat perkament moest voorlezen, zeg. Pas op, ik heb heel zeker wat DT-fouten gemokt. Ja, het zat dat toch in een verstoon, hè. En we beginnen te stappen. Nou, zie ik uit. Als ik als je een half sloop op haar nek hebt. En we nog hier giesbaren, dat is varen. Nee, varen. Om de water te breken. Het water stond in mijn schoen. En het was niet omdat de beek overliep. Zeker snat, hè, ik kan het zeggen. Ja, pas op, het kwam van boven. Hè. Dus al een overschot was ook nat. Hè. En als je het doet, was in de zomers. Want hij had met de roer gehad. Hè. Het was in de zomers. En voor ons. Karin was in de fleus. Jan, die liepen er ook mee. Voor ons liepen er 3 of 4 vrouwen. Hè,
voor de bevoorrading. Als u met een wit tailleur komt, op zijn zomers, als u met een ding, een siliconvalie, ja, schuren, en jij doet wel achter met dat wapjesje, met een halschoop. Ja, en de bevoorradingen, die liep voor ons, af en toe een keer drinken, voor onze mond peperdruug, hè. Dat was juist maar onze mond dat peperdruug was. Aan de andere kant, allee, we zijn er dan toch, ijsbergen gerokt. Schone ijsbergen. De burgemeester is ons er nog tegengekomen, dat weet dan nog. Ja, die mensen is heel zeker dan wel. Nou, we gingen verloren lopen in ijsbergen. Dat is ook ijsbergen, het is een stukje berg op. Als je dat goed moet meeslepen. En we komen er boven op de markt. Schone, de markt van ijsbergen. Dat zijn structuren, hè, in de markt van ijsbergen. Hè. Als je hoog gefusioneerd bent, is je niet een botte mens aan, hè. Allemaal verschillend. Gelijk in de heftingen. Kan nog goed de zon passen. Ja. En in de kerken, we moesten dan die kerken binnengaan, dat was net chique. Gelijk 1515. Hè. Die beuken die zaten wel met volk. 15 rechts. 14 rechts. En 16 buiten. Op de Rommelmarkt. Scheuren. En wij kwamen er dan als u binnen, als u eigen officieel, als u dat knopje nog een keer toe doen. Hè. Want ja, ik wil dat wel opengezet, want knopje nog een keer toe doen. Van onderdruk nog een keer toe. De pastor, als u scheuren vernoemt. En wij erachter, ik heb als geen vlieg. De kerken. Ja, jongens. Ik zweer het al, we zijn toch niet mee moeten vroegen met 100 jaar. En het strafste van aan was, we mochten op die stijl al zitten. Jan, die is dat net best, hè? Karin, jammer. Nou, noem maar nog eens, hè. Die zat net best mee. En op een zeker moment, en ik kon dan zijn de miste kaart kunnen doen, zet er een van vleugel in de rechter. Een koster of een dat er in het zwart werkt, ik weet het niet. Met een mandje, om rond te gewoon achter stoelen houdt. En ik zit er als griefje. Monsieur, griefje. En ik kijk als ik achter mij, ik zie hem nog van achter in de kerk komen. Maar dat gewoon nog een redelijk grap. Hij stapt met zijn mandje nog een goed weer. Ik zeg, al domme zeg. Ik zeg, Gisbergen, ik zeg, we moeten nog wel gewend zijn, maar in feite, nog geen frank gelegd, zeg. Geen euro, hè. En ze begonnen dan die rijen af te doen. Tot op een zeker moment dan zo'n ons rijden bij hem. Ik zei tegen hem, ik ga me dat hier niet uit, hè. Ja, ik zeg, hoe zit dat met dat stoelenhelder? Ah ja, dat is de griffier dat we toch wel zetten. Ik kom met een portefeuille gestoken. Waarom die broeken in 1515 hebben we geen zak? Dus ik moet achter mijn portefeuille in een kerkje. Kom als jou wat van dat zwiet wierook naar boven. Ik kon dat nog niet genoeg aan mij. Ik heb dan ook buiten gaan en mijn poorten op de KBC. Ja, dat tegenwoordig die altijd allemaal. Ja. Maar ja, de overschot die was goed en die reliquie die werd dan weer in dat schrijn gezet. Voor dan zit aan de processen van plezantse met hupen. Allee, de hupen niet, dat is dansen. Hè. En dan moesten we weer buiten. Dan moesten we weer buiten gewoon. En we gingen dan, de kartuizers, een kostuumje schenken om manneke is.
Want manneke is van Gisbergen. Nou, dat ik toch stond, dat ik toch van Gisbergen ben, maar ik had reclame moeten doen. Manneke is van Gisbergen, het oudste. Geboren in 1459, 160 jaar ouder als in een kleine snoeper van Brussel. We geven dat kostuum aan dat manneke is. Zijn er mensen die manneke is niet kennen? Anders doe ik flusniker prospectie. We geven die erbij. En natuurlijk, wat gebeurt er? Iedereen is tijd. Ja, dat is nou veel anders. Iedereen die doet zijn discours. De burgemeesters. En het is door dat het woord fusie voor de eerste keer gevallen is. Juist, hè? Fusioneren. Ik weet niet of ze hier nog van klappen, maar in de klappen ze nog van. Ja. Ja, in feite moest de fusioneren zo van u zo zijn, want dat ook een keer vermoed in Deftige kan het blijven weten. Beste mensen, ik ga het woord geven aan... Kom ik niet te waar, kom ik hier zitten. Zet jij maar zo en ik weet daar nog veel te vertellen.